In het Achterhoekse Ulft werd de Young Management Innovatie Tour 2023 gehouden. Dit jaar georganiseerd door JM Kring Achterhoek. Eigenlijk even onder ons. Al die Achterhoekers zijn echt ontzettend leuke mensen. Vroeger werd hier in de Druge geïnnoveerd met emaille, de overbekende oranje potten en pannen. Nu gaat het over de ontwikkelingen van de toekomst. En dat innoveren gebeurt volop in de Achterhoek. Veel mensen denken het misschien niet bij de Achterhoek, maar er gebeurt hier superveel. En dat is ook wel het doel om dat vandaag te laten zien. Bekende Achterhoekse ondernemers deelden hun ervaringen met het publiek. Zoals bijvoorbeeld een innovatie die alleen maar uit de Achterhoek kan komen, het koeientoilet. Ja, de koutoilet is een systeem die direct onder de staten urine afvangt. En daarmee valt die urine dus niet op de grond, kan er geen ammoniak ontstaan. De urine kunnen we weer inzetten in de kwekerijwereld, want die gebruiken heel veel synthetische kunstmest om een mooie plantjes te voeden. En nu kunnen we deze natuurlijke meststof gebruiken. Ook Brekker gaf een presentatie van hun elektrische brommers en fatbikes. Het begon in de Achterhoek, maar inmiddels denken ze groter. Nou, ik denk dat we een heel werelddesign hebben wat we in de Achterhoek hebben ontwikkeld. Geen benzinetank, bijzonder genoeg uniek, want bijna alles wat elektrisch is heeft alweer een benzinetank. Dus je moet, als de technologie verandert, verandert ook het design. En dat hebben we proberen door te voeren op dit product. De Achterhoek wordt ook wel gezien als het nieuwe Eindhoven, met alle innovatieve bedrijven. Ook de bezoekers vanuit andere JM-kringen zijn het daar inmiddels over eens. Mooi om te horen wat hier in ontwikkeling is en wat hier ook vandaan komt. En dat verrast me iedere keer weer. Achterhoek heeft veel mooie innovaties te bieden en leuk. Ik kom eigenlijk onder de rook van Rotterdam vandaan. En vanuit daar is het leuk om hier in de Achterhoek te bezoeken, kijken wat voor innovatie hier plaatsvindt. En meer van de ondernemersverhalen van de ondernemers hier te leren. Voor JM Achterhoek was het bijzonder om deze dag te organiseren. De organisatie is tevreden als ze echt iets mee hebben kunnen geven. Ik denk als iedereen een leuke dag met elkaar heeft gehad, de zon schijnt, maar voornamelijk ook wel iets heeft opgestoken. En hier weggaat en denkt van wat is dit eigenlijk een mooie regio en wat wordt hier veel innovatiefs gedaan door al deze bedrijven.